Particuliere beveiligers zullen een pad van de taken van de politie oernemen kennen. Bij gelijk zien winkelcentra. In mijn oppakken mij beveiligers no echo, maar dan moet ze wachten omdat de politie de arrestant oerneemt. Met invieren van handboeien en een wapenstok zou er een eind aan komen kennen. De wapenstok, daar moet ik heel zwier hoe nadenken. Dat hing het echt van de situatie af. Daar ben ik net samen vaststander van, maar de handboeien is nog een verhaal. Nou is het wel eens zo dat wij zeggen van ja, we griepen me net in. Want als we ingrijpen, kunnen we hem net oordragen. En als we hem net oordragen kunnen, ja, ik hem net kwijt. Dus let hem maar rennen. Ja, dat is eigenlijk net de bedoeling voor zelf. Zei Mark Skaaf van het grootste beveiligingsbedrijf van Friesland. Ze doen een hoofd van verschillende gemeenten nekkel tafelsjoch en vinden het vaststel van meer voeg van beveiligers logisch het weer positief. De politiebonden denken het roze. Ze vinden het voorstel maneerd. Het zou te min te controleren wezen en boven dat zouden particuliere beveiligers net goed traind worden kunnen. Mijn eerste reactie is eigenlijk al een beetje, dit doet u net eigenlijk van, wat ik voor het politievak. Wij vinden dat het goed is in de democratie waarin wij leven. Waar ben je dan benauwd voor dan? Nou, als het zwart-wit dat zetten wordt, dan zou je bijna zeggen kennen van, dan kunnen mensen niet betalen kennen. Die kennen dus een bedroeg inhuren. En die kennen dan, als het theoretisch wel zegt, dan ik daarmee volgen geweldstoepassingen tapassen. Dan krijg je een particuliere politie. Nou, dan neigt het wel een beetje naar. En dat vinden wij net goed. De minister maakt nog te zetten over het idee, maar onbespreekbaar liep het net. De politiebonden binnen benauwd dat inviering van betiezing bij het publiek zwargt en het gezag van politiemensen een stuk minder wordt. Als we dit werk doen we dat in uniformen die verstrekt worden door de gemeente, die goedkeurt binnen de justitie. Dus dat gebeurt net in uw eigen uniform. Ja, en de gemeente wil natuurlijk graag naar zijn inwoners staan, laten zien dat bepaalde problemen daadwerkelijk oppakt worden en dat zij daar wel prioriteit aan stellen. En oren prioriteit dan dat de politie doet.